Het is zonnig weer. Er ligt al witte vorst op het gras. En ik zie hier achter mij water dat al bevroren is. IJsmeester Arie, kan ik al het ijs op? Nou, dat is wel erg voorbarig hoor. Want gisteravond toen was hij nog helemaal vol water, deze baan. Ja. Hij is vandaag dichtgevroren. Het heeft 2 graden gevroren. En ik heb hier een klein stukje ijswerk. En je ziet het, het is maar een halve centimeter. We moeten hier minimaal 3 centimeter hebben. Dus nou kun je nagaan, als het niet meer gaat vriezen dan 2 graden, dan ben je wel een dag of 5-6 verder. En hoe wordt dat gemeten? Nou, daar hebben we iemand speciaal voor. Dat is Bram Kruithof, de oudste ijsmeester hier uit Puttershoek. En die kan jou best een demonstratie van het ijs geven om het te meten. Nou, het is de bedoeling dat ik het water ga meten, hoeveel water er op de baan staat. 8 centimeter water. En is dat goed? Nee, dat is te veel. Oh. En gaat u zelf dan ook het ijs op? Ik heb een hele lang geschaatst. Maar ik ben op zo'n danige leeftijd gekomen dat het eigenlijk leuker is om mensen te plezieren met een goede ijsbaan. Ja. Dus ik doe het met met een borstel, schoonborstelen en dat soort zaken. Verder kom ik wel op het ijs, maar niet meer op de schaats. Maar